Ik wil deze lezing over Spinoza's Tractatus Theologico Politicus inleiden met een voetnoot uit de voorrede bij de eerste uitgave in 1781 van Immanuel Kant's Kritiek der reinen Vernunft. In die voorrede beschrijft Kant zijn tijd als een tijd van verlichting waarin iets totaal nieuws gebeurt. De metafysica werd lang gezien als koningin van de kennis, maar heeft nu afgedaan. De nieuwe filosofie wordt gekenmerkt door een onverschilligheid die de moeder is van chaos en wetenschappelijke duisternis, maar ook het voorspel van de verlichting. Hoezeer de nieuwe indifferentisten, zoals Kant ze noemt, echter hun best doen om de traditionele taal om te zetten in een populaire nieuwe stijl, ze blijven vervallen in oude metafysische ideeën. En daar wil Kant iets aan doen. De onverschilligheid waarover hij spreekt is geen lichtzinnigheid, doch in tegendeel het resultaat van het actuele oordeelsvermogen dat zich niet langer laat tegenhouden door schijnweten, dat de eis van zelfkennis opneemt en zich niet meer laat bepalen door het discours van de macht, de machtsspruch. Bij het actuele oordeelsvermogen plaatst hij een voetnoot waarin hij het volgende zegt. Men hoort alsmaar klagen over de lichtheid van het actuele denken en het verval van fundamentele wetenschap. Hoe kan men echter dit verwijt maken aan de wiskunde of natuurleer die toch zeer grondig zijn en zelfs als voorbeeld kunnen fungeren? Dezelfde geest van neutraliteit zou juist moeten worden toegepast op andere vormen van kennis. Waar principes ontbreken, zijn onverschilligheid, twijfel en strenge kritiek juist bewijzen van een grondige manier van denken. Ik citeer: ons tijdperk is bij uitstek het tijdperk waaraan zich alles moet onderwerpen. De religie wil zich daar meestal aan onttrekken op grond van haar heiligheid en de wetgeving op grond van haar majesteit. Daardoor wekken ze echter rechtmatige achterdocht jegens zichzelf en kunnen geen aanspraak maken op de oprechte eerbied die de rede alleen heeft voor wat tegen haar vrije en openbare onderzoek bestand is gebleken. Einde citaat. In deze drie zinnen vinden we de essentie van Kant's programma van kritiek en ook van wat verlichting is. Ik onderscheid er vier punten in. 1. Een reflectie over de actualiteit die iets nieuws vertegenwoordigt ten aanzien van het vroegere denken. 2. Een strenge of een radicale kritiek waar alles aan wordt onderworpen. Dit betekent dus een kritiek die teruggaat op de principes, zonder uitzondering wordt toegepast op alles en dus ook op zichzelf. De uitkomst van een dergelijke kritiek is open, nooit definitief en behoudt haar vragend karakter. 3. De radicale kritiek geldt in het bijzonder de heiligheid van de religie en het gezag van de wetgeving. Beide willen zich per definitie aan kritiek onttrekken. En 4. De radicale kritiek is openbaar, gebeurt voor en door iedereen, is thema van een publiek debat. De matrix van dit verlichtingsprogramma vinden we nu in het werk van Spinoza. Op verschillende plaatsen maakt Spinoza duidelijk dat het zijn bedoeling is om bijgeloof en vooroordelen die mensen angst bezorgen en tot slaaf maken, af te breken. Een slaaf is iemand omdat hij handelt in het voordeel van de bevelvoerder en niet van zichzelf. Een slaaf wordt onderdrukt, maar is ook zelf deelachtig aan zijn knechting en onmondigheid. En precies daarin zit het motief van Spinoza's onderneming. Een filosofische reflectie ruimt vooroordelen op die de vorming van een maatschappelijke ordening in het algemeen belang verhinderen, omdat ze enkel de privébelangen van enkelingen te goede komen. En ruimt ook vooroordelen op die autonoom denken en vrijheid verhinderen. De formulering van Kant is in alle opzichten toepasselijk. Spinoza's kritiek richt zich in het bijzonder op religie en politiek. Zijn programma is gericht op emancipatie van slavernij en onmondigheid.
Geëmancipeerde vrije kennis is deze die je zelf vormt en uitdrukt, onafhankelijk en neutraal, op basis van intrinsieke zakelijke argumenten, op basis van de reden en de aard van de feiten. En dat vergt moed. Door deze ontmaskeringsstrategie verlegt Spinoza de focus van het theologisch plan met zijn hiërarchie en lineaire tijdsontwikkeling naar de wereld waarin we leven, waar menselijke acties contingent zijn en worden ondernomen zonder ondersteuning van transcendente stimuli. De immanente ontologie gaat uit van de premisse van universele gelijkheid en vrijheid. Ze leidt naar het inzicht dat de wereld het toneel vormt van strijd en conflict en dit leidt tot een alternatief politiek denken waarin niet de individuele termen, maar de relaties en het algemene prioritair zijn, waarin de procedure van de omkeer wordt geworpen en taalpraktijk wordt gezien als macht en als wapen. Meer concreet betekent het dat Spinoza in de debatten die toen werden gevoerd opkomt voor de libertas philosophandi en in zijn politieke theorie opkomt voor absolute vrijheid van denken en spreken. Bij gevolg heeft hij een bijzondere aandacht voor taal. Via taalanalytische teksten wordt in het theologisch-politiek traktaat de autoriteit en heiligheid van de Bijbelteksten afgebroken en in verband gebracht met hun politieke betekenis. Zijn theorie is gefundeerd in een concept van gelijkheid op basis van variaties, verschillen of diversiteit, met name multitudo of menigteveelheid. Het principe van zijn analyse is eenvoudig. Er is geen vrijheid zonder gelijkheid en er is geen gelijkheid zonder vrijheid. De praktijk die uit dit principe volgt en het kennisonderzoek dat men daartoe moet instellen, zijn echter complex, moeilijk en vereisten moed. Politiek gezien staat het concept van veelheid tegenover de berekenbare, controleerbare en disciplineerbare één volkssoevereiniteitsidee waarop onze politieke theorieën tot vandaag zijn gebaseerd. De theorie die men vormt op basis van Spinoza's concept is een kritiek. Die wordt gesteld als een opdracht. We worden telkens herinnerd aan de formulering van Kant en tegelijk aan de actuele rol die verlichting nog steeds kan spelen. Hoewel de moderne idee van democratie vorm kreeg in de 17e eeuw bij Spinoza en de denkers van zijn kring, daarover zo meteen iets meer, kampt de politieke theorie en praktijk van vandaag nog steeds met het vinden van een evenwicht tussen gelijkheid en vrijheid, de twee basiscomponenten die in spanning staan tegenover elkaar. In het spoor van de verlichting offeren bepleiters van de maakbare samenleving de gelijkheid vaak op voor de vrijheid. Critici van de moderniteit, van Frankfurterschule tot postmodernen, stellen in naam van diversiteit de maakbaarheid in vraag. In het sociaal-politieke werkveld tenderen conservatieve krachten van welke politieke of religieuze geleding ook naar vrijheid zonder gelijkheid, terwijl emancipatiebewegingen gericht op kritiek van de politieke economie ertoe neigen gelijkheid te stellen ten koste van vrijheid. Niet dat dit altijd verloopt volgens deze strikte scheidingslijnen. Er heerst vooral chaos. Ook ten aanzien van de democratiegedachte als dusdanig heerst verwarring. En op de vraag naar de relatie tussen metafysica of fysica, religie, politiek en moraal waaieren de antwoorden uit in alle richtingen. Allemaal redenen om terug te gaan naar het onderzoek dat Spinoza ondernam in het kader van het Libertas Philosophandi-debat in het theologisch-politiek traktaat dat precies ging over deze thema's. Maar eerst nog enkele woorden over de context. Spinoza's oudste, onze resterende brief van september 1661, gericht aan de Duitse filosoof Oldenburg, bevat reeds de essentie van zijn radicaal nieuwe filosofie. Hij geeft in die brief een eigen definitie van God, legt uit dat er maar één oneindige substantie bestaat, bekritiseert Bacon en Descartes, die de natuur van de menselijke geest niet kennen, en herleidt alle foute denkbeelden tot Descartes' fundamentele dwaling dat de menselijke wil vrij is.
Zoals hij het samenvat in een brief enkele maanden later, komt het nieuwe van zijn zienswijze erop neer dat hij God niet op die wijze onderscheidt van de natuur als allen van wie hij kennis heeft hebben gedaan. Spinoza staat met deze nieuwe zienswijze niet alleen. In zijn kring denkt men er net zo over als hij. Dit merken we in het leenwoordenboek van Adriaan Koerbach, een bloemhof van allerlei lieflijkheid zonder verdriet van 1668, waarin de kritiek van religie, metafysica en taalmisbruik wordt gelinkt. We lezen het in traktaten gepubliceerd tussen 1662 en 1669, die de vrijheid om te filosoferen ten aanzien van religieuze en politieke overheden bespreken en uitgaan van een zijnsleer waarin God en de natuur inwisselbaar zijn. We zien het aan de toepassing van Hobbes naturalistische theorie door Spinoza en de andere denkers van de radicale scène, die allen uitkomen bij een politiek tegenovergesteld standpunt als dat van Hobbes, zozeer dat ze links-Hobbesianen kunnen worden genoemd. Exemplarisch voor een dergelijke toepassing is Franciscus van den Endens vrije politieke stellingen. Het grootste gevaar voor een vrije republiek, gebaseerd op even gelijke vrijheid, stelt Spinoza's leraar Latijn, is het bedrog dat zich voordoet wanneer onwaarheden en vooroordelen worden verspreid door zogenaamde godsdiensten, geleerden en mystificerend taalgebruik. Wanneer dit gebeurt, worden gemene mensen onderdrukt. Ze worden niet als gelijken en onrechtvaardig behandeld. Bedrog betekent onderdrukking, dwang. En dus onvrijheid die op haar beurt gelijk staat met ongelijkheid. De slachtoffers, tussen aanhalingstekens, kunnen echter het bedrog breken door zelf kennis te vormen en de vrijheid om te filosoferen op te nemen als een taak. Ze zijn daartoe in staat. In het voorjaar van 1665 voert Spinoza per brief een discussie met de Calvinistische graanhandelaar Willem van Blijenberg over de lezing van Descartes en de gevolgen voor ethische vraagstukken. Hun meningsverschil ligt in de vraag of God moet worden gezien als fundament en absoluut, zonder dat men hem enige menselijke eigenschappen toekent, zoals Spinoza denkt, of dat God tussen beiden komt in het leven van de mensen als een rechter die schuld en straf uitspreekt, zoals Blijenberg meent. Volgens Spinoza is de menselijke wil niet vrij, verwoordt de Heilige Schrift haar bedoeling, namelijk het bevorderen van naastenliefde en rechtvaardigheid, verwoordt de Heilige Schrift haar bedoeling in parabelen en met metaforen, zoals dat God een volmaakt mens zou zijn. Met filosofie, waarheid of de menselijke natuur heeft dit niets te maken. Hun dispuut loopt stuk op Blijenbergs verontwaardiging over wat hij ziet als Spinoza's goddeloze, nihilistische standpunt. In het najaar van 1665 begint Spinoza dan te werken aan het theologisch-politiek traktaat. Zoals hij schrijft aan Oldenburg, zijn het de oorlog en het politiek geweld die er de directe aanleiding toe vormen en die hem niet brengen tot lachen, nog tot tranen, maar aansporen om te filosoferen en de menselijke natuur beter te observeren. Er zijn drie redenen om daarbij te focussen op theologie en religie. 1. De vooroordelen van theologen die een hindernis vormen voor filosofie. 2. De beschuldigingen aan zijn adres door het gewone volk van atheïsme. En 3. De vrijheid om te filosoferen en te zeggen wat we denken, die wordt onderdrukt door predikanten en theologen en waarvoor hij met alle middelen wil opkomen. Het zijn de politieke gebeurtenissen die hem het traktaat doen schrijven, maar daarmee komen deze drie motieven samen. Het zal nog tot 1670 duren vooraleer Spinoza de Tractatus Theologico-Politicus anoniem publiceert. Toen hij eraan begon te schrijven in 1665 verschenen de vrije politieke stellingen, die ik daarnet vernoemde, en De Jure Ecclesiasticorum, wat hem mogelijk kan hebben gesterkt in zijn onderneming. Maar daarna kwamen enkele werken uit die controversies uitlokten
en brutaal werden onderdrukt, wat hem tot voorzichtigheid moet hebben gemaand. In 1666 publiceerde Lodewijk Meyer anoniem de Philosophia Sacrae Scriptura Interpres, waarin hij onderzocht wat de betekenis is van de schrift, welke middelen we hebben om haar te interpreteren en wat filosofie als onderscheiden van theologie daarin vermag. Daarop reageerde een racem van tegenschriften en nog hetzelfde jaar werd er door de synode van Noord- en Zuid-Holland bij de regering een bezwaarschrift tegen ingediend. Desalniettemin kwam een jaar later een vertaling uit, wellicht gemaakt door Meyer zelf, de filosofie duidelijkster der heilige schrifturen. In 1668 verscheen Courbachs reeds genoemd een Bloemhof en enkele maanden later, nog voor zijn een licht schijnende in duistere plaatsen van de drukpersen was gelopen, werd de auteur gearresteerd en opgesloten in het Rasphuis in Amsterdam, waar hij kort daarna overleed. Terwijl Courbach aansloot bij het naturalisme en de politieke focus van Hobbes, was bij Meyer de politieke dimensie afwezig en bouwde hij expliciet verder op Descartes. Niettemin vindt men in hun werk gemeenschappelijke thesen die ze ook delen met Spinoza. De duisternis van de schrift wijten ze aan het metaforisch schrijven waarmee het boek, de Bijbel is een gewoon boek, zich had gericht tot het gemene volk. Ze pleiten beide voor interpretatieregels gebaseerd op de reden. Hun focus is op de onthullende kracht van taal en vertaling. Ze richten zich met hun boekpublicaties, woordenboeken en vertaalwerk tot het gemene publiek. Ze menen dus dat het gemene volk vatbaar is voor waarheid en kritische kennis zonder vooroordelen. Spinoza daarentegen heeft daarover zijn twijfels. Zoals hij uiteenzet in de voorrede van zijn Tractatus Theologico Politicus, de TTP, wil hij het bijgeloof afbreken. Maar hij weet ook dat het even onmogelijk is het volk het bijgeloof te ontnemen als de vrees. Het volk wordt niet door reden gestuurd, maar laat zich door opwellingen meeslepen. Het is beïnvloedbaar, wisselvallig en wankel. Daarom richt hij zich niet tot het volk, maar wel tot de filosofische lezer. In de voorrede zet hij de lijn van het betoog synoptisch uiteen. Hij vertrekt van het zogenaamde geloof. Dat wordt veroorzaakt door het feit dat mensen geen vat hebben op hun lot, waardoor ze heen en weer worden geslingerd tussen hoop en vrees. Zo makkelijk als bijgeloof ontstaat, zo moeilijk blijven mensen erin volharden. En zo worden ceremoniën, rituelen, kledingvoorschriften, etc. ingesteld, wat er tenslotte toe leidt dat de godsdiensten daartoe worden gereduceerd. De zogenaamde godsdiensten proberen mensen in angst te houden. Die angst wordt gebruikt door een monarchie om te onderdrukken en dat wordt dan verbloemd met de naam van godsdienst. Dit kan werken voor een monarchie waarin mensen strijden voor hun slavernij alsof het ging om hun eigen heil, maar in een vrije republiek is dit nefast. Spinoza wil aantonen dat het in strijd is met de gemeenschappelijke vrijheid wanneer het vrije oordeel van de enkeling met vooroordelen in beslag wordt genomen of op een andere manier aan banden wordt gelegd. Hij wil aantonen dat het vrije oordeel niet alleen kan worden toegestaan zonder dat het de vroomheid en de vrede in gevaar brengt, maar dat het moet worden toegestaan. Dat het dus met andere woorden noodzakelijk is voor vrede. Onlusten ontstaan uitsluitend over speculatieve zaken en doordat meningen strafbaar worden gesteld en veroordeeld als misdaden. Daarom neemt Spinoza zich voor om de vooroordelen die worden verspreid door theologen en de kerk af te breken en onbevooroordeeld de Heilige Schrift te onderzoeken. Dit onderzoek zal duidelijk maken dat de schrift niets gemeen heeft met filosofie, dat haar inhoud, en ik citeer, niets anders is dan gehoorzaamheid, dat ze volledig losstaat van de natuurlijke kennis en bijgevolg dat, ik citeer opnieuw, aan één ieder de vrijheid van zijn oordeel en de bevoegdheid om de grondslagen van het geloof naar zijn eigen aard uit te leggen gelaten moet worden.
op basis van het natuurlijk recht van één ieder dat zich uitstrekt zover als ieders begeerte en kracht, wordt niemand verplicht naar de zin van een ander te leven. Maar ieder is de verdediger van zijn eigen vrijheid. Spinoza zal verder aantonen dat de politieke overheden niet alleen de verdedigers en uitleggers zijn van het profane recht, maar ook van het sacrale recht. En dat zij alleen het recht hebben om te beslissen wat rechtvaardig en onrechtvaardig is. Ten slotte meent hij dat de politieke overheden dit recht het best kunnen vasthouden en hun macht veilig kunnen handhaven door aan één ieder toe te staan om te denken wat hij wil en te zeggen wat hij denkt. Zijn werk is opgebouwd in drie delen die corresponderen met een redeneerbeweging die verbonden is met de drie motieven die hij heeft uitgelegd in zijn brief aan Oldenburg. Ik herhaal ze even. 1. De vooroordelen van theologen die een hindernis vormen voor filosofie, wil hij afbreken. Het gewone volk dat hem beschuldigt van atheïsme, hij wil tonen dat dit niet klopt. En 3. De vrijheid om te filosoferen en te zeggen wat we denken, die wordt onderdrukt door predikanten en theologen, daarvoor komt hij op. In de eerste 6 hoofdstukken van de TTP, de eerste beweging en het eerste motief, worden de vooroordelen van theologen die een belemmering vormen om zich op filosofie toe te leggen, systematisch afgebroken. Hij bespreekt de profetieën en toont aan dat we van de profeten enkel het doel en de onderliggende boodschap van de openbaring dienen te geloven, niet de letterlijke woorden. Profeten blinken vooral uit door hun levendige verbeelding. Ze profeteren geen kennis, doch naastenliefde. En ze bieden morele richtlijnen voor een rechtvaardig handelen en gelukkig leven. De vraag of de gave der profetie vooral eigen is geweest aan de Joden, vormt de aanleiding voor een algemene reflectie over menselijke strevingen, die volgens Spinoza terug te voeren zijn tot 3 doelstellingen. De dingen begrijpen, zich de deugd eigen maken en passies beheersen en veilig en met een gezond lichaam leven. Men kan het best een veilig leven leiden en zich tegen onrecht beschermen door een politieke gemeenschap op basis van vaste wetten te vormen, door een vaste stek op de wereld te bezitten en door de krachten van allen samen te brengen in 1 lichaam, de gemeenschap. De zogenaamde uitverkiezing van het Joodse volk had enkel te maken met het uitblinken van hun politieke gemeenschap. Spinoza staat stil bij het tweevoudig gebruik van het woord wet. Er is de wet die afhangt van de noodzakelijkheid van de natuur en deze die afhangt van een menselijk wilsbesluit en die door mensen aan zichzelf en anderen wordt opgelegd. Dat alle lichamen, wanneer ze op elkaar op andere, kleinere botsen, evenveel van hun beweging verliezen als ze aan de andere lichamen meedelen, is een wet die volgt uit de noodzakelijkheid van de natuur. Maar dat mensen afstand doen, of gedwongen worden afstand te doen, van hun recht dat ze van nature hebben en zich verplichten tot een bepaalde manier van leven, hangt af van een menselijk wilsbesluit. Het is in dit verband dat men ertoe kwam God een bestuurder, wetgever en koning te noemen. En men hem ging verbeelden rechtvaardig, terwijl dit in werkelijkheid attributen zijn van de menselijke natuur. Men kan alleen maar spreken over besluiten en wilshandelingen van God als men spreekt, en ik citeer, naar het begripsvermogen van het volk. In werkelijkheid zijn de wetten van God te begrijpen als natuurnoodzakelijkheden. In hoofdstuk 5 gaat hij na wat de functie is van de uiterlijke religieuze voorschriften, rituelen en ceremoniën, en hij komt tot de conclusie dat ze de zekerheid van de politieke ordening dienen. Ze hebben niets te maken met zaligheid, zijn er enkel op gericht onderdanen continu hun ondergeschiktheid en ontzag te laten bekennen. De structuur van zijn redenering is dezelfde als die in De Jure Ecclesiasticorum en zoals in Kurbachs Een Licht. Innerlijke en uiterlijke religie worden van elkaar onderscheiden. Vragen over recht en autoriteit kunnen enkel betrekking hebben op de uiterlijke religie, waarna de vraag zich verlegt naar de aard van
de politieke overheid. Spinoza zet uiteen wat de functie is van een politieke gemeenschap en leidt daaruit haar eigenschappen af. Een politieke gemeenschap is nodig, niet alleen om veilig voor vijanden te leven, maar ook omwille van winst en besparing. Als de mensen elkaar geen diensten zouden bewijzen, zou hun de vaardigheid en de tijd ontbreken om zichzelf in stand te houden. De enkeling kan dit niet alleen. En dan hebben we het nog niet over kunsten en wetenschappen die eveneens noodzakelijk zijn voor het geluk. Als het nu zo was dat mensen altijd de gezonde reden zouden volgen, dan zou de gemeenschap geen wetten nodig hebben. Maar allen streven hun eigen belang na en doen dit niet volgens het voorschrift van de reden. Toch worden meegesleurd door hun hartstochten. Hierdoor komt het dat geen enkele gemeenschap kan standhouden zonder wetten die de lust en drift van mensen matigen en bedwingen. Anderzijds verdraagt de menselijke natuur geen absolute dwang. Uit dit conflict volgen drie dingen. 1. Dat de gemeenschap de macht gemeenschappelijk bezit, waarbij niemand onderdanig is aan een ander, doch slechts aan zichzelf, ofwel dat weinigen of één alleen de macht bezitten, waarbij deze, ik citeer, iets moeten hebben dat boven de gewone menselijke natuur uitstijgt. Of dat zij althans al hun krachten moeten inspannen om het gewone volk zulks te doen geloven. Einde citaat. Het is dus voor een aristocratie en een monarchie nodig om een beroep te doen op iets dat de gewone menselijke natuur overstijgt, zoals een transcendente god, of ze moeten doen alsof en dit laten geloven aan het gewone volk. In een democratie is dit niet het geval. 2. De wetten moeten bij welke staatsvorm ook zo worden ingericht dat de mensen niet zozeer door vrees als wel door hoop op iets goeds in toom worden gehouden. En 3. Aangezien gehoorzaamheid daarin bestaat dat iemand opdrachten alleen op gezag van een gebieder uitvoert, volgt hieruit dat er voor gehoorzaamheid geen plaats is in een gemeenschap waarin de macht bij allen berust en de wetten door algemene instemming van kracht worden en het volk even vrij blijft, omdat het niet op gezag van een ander, maar op grond van zijn eigen instemming handelt. Dit was een citaat. In een democratie is geen plaats voor gehoorzaamheid en vervalt ook de noodzaak van de twee spreekwijzen. Hoofdstuk 6 behandelt het thema van de wonderen en is cruciaal in de opbouw van het werk. Het gaat erover dat niets gebeurt in strijd met de natuur. Iets dat men niet kan verklaren, noemt men doorgaans een goddelijk werk en men denkt dat God optreedt waar de natuur volgens haar gewone orde niet langer werkt. Men beeldt zich in dat de kracht van God en de energie van de natuurlijke dingen verschillende, elkaar uitsluitende dingen zijn, zaken zijn. Maar dit is een vooroordeel. In werkelijkheid vallen de kracht van God en de kracht van de natuur samen en zijn ze één en hetzelfde. Van daaruit legt Spinoza uit hoe de wonderen waarover wordt gesproken in de Bijbel moeten worden geïnterpreteerd. Van hoofdstuk 7 tot 15... tweede beweging, buigt Spinoza zich over de betekenis van de schrift en hij doet drie dingen tegelijkertijd. 1. Hij leest en interpreteert het Oude Testament, waarbij vooroordelen verder worden afgebroken en de weg wordt vrijgemaakt om iets nieuws op te bouwen. 2. Door filologische kritiek geeft hij aan hoe de tekst moet worden gelezen. En hij komt tot de formulering van geloofsleerstellingen die na de deconstructie kunnen worden gered. Een minimaal credo. Hij komt daarmee tegemoet aan het tweede motief van zijn werk en ontkracht de mening van het gewone volk dat hij een atheïst zou zijn. Het blijft evenwel een beetje wringen. De geloofspunten krijgen pas hun betekenis in een politieke context en ze bevatten bovendien niets specifiek christelijks. Hij blijft ook spreken over dubbele spreekwijze, koppelt het bevattingsvermogen van het gewone volk aan bedrog, onderdrukking
en slavernij en stelt daar tegenover de vrijheid van de filosofie. En dit leidt dan tot het derde punt. Spinoza toont in zijn deconstructieve lezing de radicale scheiding tussen filosofie en theologie. De betekenis van de schrift achterhalen wil zeggen dat men de bedoeling van de schrijver van de tekst achterhaalt en dit kan alleen door zich te richten op de tekst zelf die men systematisch analyseert en beschrijft. Een dergelijke studie bestaat daarom in de eerste plaats uit een onderzoek naar de natuur en eigenschappen van de taal waarin de Bijbelboeken zijn geschreven en die de auteurs ervan spreken. Dit geldt zeker voor het Oude Testament, maar ook voor het Nieuwe Testament, aangezien het taalgebruik in het laatste ook Hebreeuws is gekleurd. Na het taalonderzoek moet men de uitspraken van ieder afzonderlijk boek verzamelen en in rubrieken onderbrengen. Bij deze methode ontstaan tal van problemen die de interpretatie van de schrift bemoeilijken en die Spinoza bespreekt. Bijvoorbeeld, talen worden bewaard en overgeleverd door het gewone volk samen met de geleerden. Boeken worden enkel bewaard en overgeleverd door de geleerden. Ook, hoe komt men in de jaren 60 van de 17e eeuw aan een volledige kennis van het oude Hebreeuws? Verder is het Hebreeuws zelf een dubbelzinnige taal en dat begint al bij de letters. Gutturalen worden voor elkaar gebruikt. Er is de veelheid van betekenissen van voeg- en bijwoorden, het feit dat geen klinkers worden geschreven, het niet gebruiken van leestekens. Ook een probleem is dat we de auteurs van de schrift niet kennen. Plus dat de Bijbelboeken alleen in vertaling zijn overgeleverd. Ondanks al deze moeilijkheden meent Spinoza dat zijn methode de beste is, omdat ze is gebaseerd op de natuurlijke reden die allen bezitten en niet op een bovennatuurlijk criterium of extern gezag. Ze is niet te moeilijk, maar afgestemd op het de algemene aanleg van mensen, waardoor ze dan ook kan worden gebruikt door iedereen. In de concrete interpretatie van de schrift die Spinoza vervolgens voorstelt in de hoofdstukken 8 tot en met 12, wordt de deconstructie van profetieën en wonderen bevestigd, worden suggesties van bovennatuurlijkheid systematisch ontkracht en alle verhalen geduid als zedelijk leerstuk. De heiligheid van de Bijbel wordt afgebroken en het concept zelf van heiligheid wordt in vraag gesteld. Woorden en boeken hebben alleen op grond van hun gebruik een bepaalde betekenis. En als ze tot vroomheid stemmen, zijn ze heilig. Maar als dit gebruik verloren gaat of er wordt aan de boeken geen aandacht meer geschonken, zullen ze van geen nut meer zijn en dus ook niet meer heilig. Of als het gebruik anders wordt en een tegenovergestelde betekenis aanneemt, worden de boeken en de woorden die eerst heilig waren, zelfs onrein en profaan. Hiermee wordt dan nog eens onderlijnd, het was uitsluitend de bedoeling van de schrift om gehoorzaamheid te leren. In de hoofdstukken 13 en 14 richt Spinoza zich op de onderscheiding tussen geloof en filosofie. Hij definieert geloof als het hebben van zodanige meningen over God dat als men ze niet heeft, de gehoorzaamheid tegenover God wordt opgeheven en als men de gehoorzaamheid stelt, noodzakelijkerwijze deze meningen volgen. Op zichzelf is geloof niet heilzaam. Het is pas heilzaam vanuit het perspectief van gehoorzaamheid. En omgekeerd, hij die gehoorzaam is, heeft een waar geloof. Omdat ieders geloof enkel vanuit het perspectief van gehoorzaamheid of ongehoorzaamheid voor vroom of voor goddeloos kan worden gehouden en omdat mensen van elkaar verschillen en een veelvoud van meningen erop nahouden met een veelvoud van uitwerkingen op een gemoed, kunnen tot het universele, algemeen geldige geloof geen leerstellingen behoren waarover goede mensen een meningsverschil hebben. Waarna Spinoza een opsomming geeft van 7 leerstellingen waarover geen meningsverschillen zijn. Een minimaal credo dat elke religie kan onderschrijven en die bovendien ook overeenstemmen met de basisbedoeling van de schrift.
deze zeven leerstellingen zijn. 1. Dat er een God is. 2. Dat hij één is. 3. Alomtegenwoordig en alwetend. 4. Onafhankelijk, in eigen recht en vrij. 5. Dat de dienst, en dat wil zeggen gehoorzaamheid aan God, uitsluitend bestaat in naastenliefde. Dat wil zeggen liefde tot de mensen. 6. Dat wie God aldus gehoorzaamt, wordt gered, terwijl wie zich aan zijn lusten overgeeft, verloren is. En tenslotte 7. Dat God zonde vergeeft, want er is niemand die niet zondigt. Er is niet specifiek christelijk aan deze opsomming. Er is geen sprake van een hiernamaals met beloningen en straf, geen Christus, geen drie-eenheid of verrijzenis. Wat overigens God is, vuur, geest, licht of denken, heeft met geloof niets te maken. Ik citeer: het is om het even wat een ieder daarover beweert. Ten slotte laat Spinoza zien dat er geen relatie is tussen geloof en filosofie. Het doel van de filosofie is de waarheid, terwijl het doel van het geloof de gehoorzaamheid is. Vandaar staat het geloof aan een ieder de vrijheid om te filosoferen toe, zodat hij over alles kan denken wat hij maar wil, zonder daarmee een misdaad te begaan. Theologie en filosofie zijn van elkaar verschillend en staan niet in functie van elkaar. Dogmatici en sceptici discussiëren over de vraag of het geloof moet worden aangepast aan de reden of omgekeerd, maar volgens Spinoza zijn ze beide dwaas, de een met en de ander zonder reden. Nu, de filosofie van de theologie is onderscheiden, gaat Spinoza over naar het derde motief, de vrijheid om te filosoferen. Het gezag van predikanten en kerk is ondermijnd. De argumenten voor hun onderdrukking van het vrije spreken zijn van de baan. Hoe is het echter gesteld met de vrijheid om te filosoferen ten aanzien van de politieke overheden? Om dit te onderzoeken geeft Spinoza een uiteenzetting over de grondslagen van het staatkundige leven en daaraan voorafgaand over het natuurlijk recht. Onder het recht of de instelling van de natuur begrijpt hij de natuurlijke regels van ieder afzonderlijk ding, volgens de welke elk ding door ons van natuur gedetermineerd gedacht wordt om op een vaste wijze te bestaan en te werken. De natuur heeft het hoogste recht op wat ze vermag, want de kracht van de natuur is de kracht van God die het hoogste recht heeft op alles. Aangezien de totale kracht van de natuur hetzelfde is als de kracht van alle individuele dingen samen, volgt daaruit dat elk individueel ding het hoogste recht heeft op alles wat het kan of vermag. Het recht van ieder natuurlijk ding strekt zich even ver uit als zijn van nature bepaalde kracht. En aangezien het de hoogste natuurwet is dat ieder ding, voor zover het in zijn vermogen ligt, in zijn toestand probeert te volharden en daarbij enkele rekening houdt met zichzelf en niet met iets anders, volgt hieruit dat ieder individueel ding het hoogste recht heeft om te bestaan en te werken zoals van nature bepaald, of zoals het van nature is bepaald. Er is op dit punt geen verschil tussen mensen en andere natuurlijke dingen. En evenmin tussen redelijke en onredelijke mensen. Of tussen zwakzinnigen, geesteszieken en mensen met een gezond verstand. Want al wat elke mens doet, volgens de wetten van zijn eigen natuur, doet hij met het hoogste recht. Omdat hij handelt zoals hij door de natuur is bepaald en dus niet anders kan. Het recht of de instelling van de natuur waaronder allen geboren worden verbiedt niets behalve wat niemand begeert of wat niemand kan. Het natuurrecht verzet zich dus niet tegen conflicten, haat, toorn en bedrog of wat ook is ingegeven door de begeerte. De natuur ligt niet besloten binnen de wetten van de menselijke reden en is niet gericht op het nut en behoud van mensen. Volgens dezelfde redenering die Hobbes volgt, meent ook Spinoza dat mensen omwille van het geweld en de dreigingen in de natuurlijke toestand zich moeten verenigen tot een geheel, opdat ze het recht dat krachtens de natuur iedereen op alles had, collectief zouden hebben. En dat dit recht niet langer door de kracht en begeerte van ieder afzonderlijk
zou worden bepaald, maar wel door de kracht en wil van allen samen. Spinoza merkt op dat deze redenering echter in veel opzichten theoretisch blijft. Niemand zal immers ooit zijn macht en zijn recht zodanig aan een ander overdragen dat hij ophoudt mens te zijn. Ook zal er nooit een overheid bestaan die alles precies kan uitvoeren zoals iemand wil. En nooit hebben mensen zodanig afstand gedaan van hun recht en macht die ze hebben overgedragen, dat ze niet door diegene die hun recht en macht hebben overgenomen, worden gevreesd. Ergo, de staatsmacht vreest zijn onderdanen veeleer dan het omgekeerde het geval is. En daarom ligt de macht van de staat niet daarin dat de mens door vrees en dreigementen wordt bedwongen, doch wel dat mensen gehoorzamen omdat ze dit zelf graag willen. Op basis van de Joodse geschiedenis argumenteert Spinoza vervolgens hoe verderfelijk het is voor zowel religie als politiek om aan de dienaren van, het godsdienstige leven het recht toe te kennen om besluiten uit te vaardigen of staatszaken te behandelen. Alsook hoe gevaarlijk het is speculatieve zaken in verband te brengen met goddelijk recht en wet en wetten te maken over meningen waarover de mensen kunnen twisten. Want het gewelddadigst is het bewind waar meningen die tot ieders persoonlijke recht behoren, een recht waarvan niemand afstand kan doen, als een misdaad gelden. Het recht over godsdienstzaken berust geheel bij de politieke overheden. Terwijl innerlijke religie een zaak is van ieders persoonlijke recht, kan uiterlijke religieuze cultus alleen door de politieke overheden worden bepaald. Dezelfde redeneerstructuur past Spinoza nu toe op de vraag hoe de vrijheid van spreken zich verhoudt tot het staatsbestel. Indien men even makkelijk zou kunnen heersen over de gedachten als over de tongen, zou het staatsbestel niet hoeven te vrezen en zou geen enkel staatsgezag gewelddadig zijn. De enkeling zou leven naar de zin van de heersers en alleen volgens hun besluit oordelen over de vraag wat waar is of onwaar, goed of slecht, belijk of onbelijk. Maar dat is onmogelijk, want de veronderstelling is fout. Het is onmogelijk dat de menselijke geest geheel en al ondergeschikt gemaakt wordt aan een ander. Niemand kan immers zijn natuurlijke recht, dit wil zeggen zijn vermogen, om vrij te redeneren en te oordelen over welk onderwerp dan ook, op een ander overdragen. Nog kan iemand daartoe worden gedwongen. Vandaar is een politieke macht die wil heersen over de gedachten gewelddadig. En misbruikt ze haar macht wanneer ze aan iedereen voorschrijft wat als waar moet worden aanvaard en als onwaar moet worden verworpen. Of door welke meningen het gemoed van de enkeling tot vroomheid jegens God moet worden bewogen. Want dit behoort tot ieders persoonlijke recht waarvan niemand afstand kan doen, ook al zou hij of zij willen. Een politieke overheid, hoe ze ook zij, zal nooit kunnen bereiken dat de mensen niet naar hun eigen zin een oordeel vellen over welk onderwerp dan ook en dat ze niet in diezelfde mate door dit of dat affect worden aangedaan. Vanuit de natuur bestaat geen verbod of norm en bij gevolg heeft elke regering het volste recht om gewelddadig te regeren. Maar aangezien een regering zichzelf in de problemen brengt wanneer ze misbruik maakt van haar macht, de vrijheid tot spreken onderdrukt en gewelddadig optreedt, meent Spinoza tenslotte dat ze de absolute macht tot deze en soortgelijke daden niet hebben. Als niemand afstand kan doen van zijn vrijheid om te oordelen en te denken wat hij wil, dan volgt daaruit dat in het staatsleven er nooit naar gestreefd kan worden, tenzij met de rampzaligste gevolgen, dat de mensen uitsluitend spreken volgens het voorschrift van de hoogste overheden, hoe verschillende en tegengestelde meningen ze ook koesteren. Daarmee is de argumentering voltooid. Spinoza rondt af met de conclusie dat het doel van politiek de vrijheid van politieke regels in zijn handelen, maar niet in zijn redeneren en oordelen. In een democratie die het meest de natuurlijke staat benadert,
komen allen overeen om volgens een natuurlijk besluit, om volgens een gemeenschappelijk besluit wel te handelen, maar niet te oordelen en te redeneren. Omdat de mensen niet in staat zijn alle gelijk hetzelfde te denken, zijn ze overeengekomen dat datgene kracht van besluit zou hebben wat de meeste stemmen krijgt, waarbij ze zich ondertussen het gezag voorbehouden om hetzelfde weer af te schaffen als ze denken iets beters te hebben ontdekt. De publicatie van de TTP zorgde voor enorm veel ophef en ontlokte een massieve beweging van contraschriften uit. Het begon meteen na de publicatie, op 8 mei 1670, met het programma Adversus Anonymum van de academicus in Leipzig, Jacob Thomasius, gevolgd in hetzelfde jaar met het programma van zijn collega Friedrich Rappold, bezwaarschriften die werden gestuurd door de verschillende synoden in Nederland, het Dissertationis van Samuel Maresius. In 1671 volgen de brief van Lambert van Veldhuizen, de Oratio van Johan Conrad Duur, de Epistola ad Amicum van Johan Melchior, in 1673 de Vindiciae Miraculorum van Johannes Batelier en La Religion des Hollandais van Jean-Baptiste Stoop. In 1674 verschijnt een tegenschrift vanuit progressieve Cartesiaanse hoek, Regnerus van Mansvelds Adversus Anonymum Theologico Politicum. In Jena in dat jaar wordt een disputatie gehouden, voorgezeten door Johannes Museus, met Christian Friedrich Knorr als respondent, later gepubliceerd onder de titel Spinozismus. Ook wordt het verbod uitgesproken door het Hof van Holland, gevolgd door de verschillende synoden, en Blijnberg publiceert eerste refutatie in het Nederlands, de waarheid van de christelijke godsdienst. In 1675 stuurt Spinoza's voormalige vriend Albert Burg hem een refutatiebrief. Verspreidt Nicolas Stensen zijn brief. Verschijnt de Enervatio Tractatus Theologico Politici van de collegiant Johannes Bredenburg. De tweede uitgave van Museus Aplainum, La Véritable Religion des Hollandois van Jean Brun. In 1676 volgt meer van hetzelfde met Frans Kuipers, die in zijn Arcana Atheismi Revelata focust op wat Spinoza in de TTP zogezegd verbergt, een begrip van religie als leven volgens de politieke wetten. De Lutherse theoloog Gottlieb Spitzel plaatst in zijn Felix Literatus de TTP expliciet in de context van Machiavellisten en Machiavelli die alle religie verbinden met politieke kunst, etc. Dit gaat nog heel lang door. Vanuit welke hoek ze ook komen, al deze reacties vallen over het feit dat religie wordt teruggebracht tot gehoorzaamheid. Dat God wordt vereenzelvigd met de natuur. Dat recht wordt gelijkgesteld met macht. En een ethisch-politieke theorie wordt gebaseerd op begeerte. Dat alle mensen gelijkwaardig zijn. Er geen natuurlijke hiërarchie bestaat. Onwetendheid en geesteszwakte, geen schuld dragen, is voor allen onaanvaardbaar. En bij gevolg worden de consequenties die Spinoza daaruit trekt gezien als een bedreiging. Zoals de veelheid en of diversiteit van religies en meningen. De verbeterbaarheid van elke politieke instelling. Dat er geen gradaties kunnen zijn in vrijheid. De ervaring van de, en ik kom tot mijn conclusie. De ervaring van de TTP verandert ook het denken van Spinoza zelf. Merken we in wat hij na 1670 schrijft, in de brieven, in de Ethica en in de Tractatus Politicus. Terwijl hij tijdens de redactie van de TTP nog sceptisch staat tegenover het oordeelsvermogen van de multitudo, de menigte, veelheid, ze zijn onwetend, neigen ertoe de verkeerde kant te kiezen, ze vormen een bedreiging voor de Vrije Republiek, ervaart hij nu
dat op het oordeel van theologen en zelfs filosofen nog veel minder te vertrouwen valt. De conditie van de menigte veelheid is de conditie van iedereen. Tegen onwetendheid over politiek en over de kwesties die ons allen aangaan, is daarom maar één remedie opgewassen, met name met zoveel mogelijk de taak van kennis op zich te nemen, gedachten te vormen en uit te spreken en publiekelijk het risico te lopen van kennis en begrip. De enige remedie is, en dit is de erfenis van Spinoza en van de verlichting, met zoveel mogelijk de taak van filosofie of kritiek op zich te nemen. Dank je wel.